Ik ben 6 jaar geleden begonnen met het houden van 1 fretje. Mijn moeder had vroeger ook een fretje en ik wou het zelf ook een keer ervaren. En nu heb ik er 7 en is het een ware verslaving geworden. Lekker gek doen met de bek open. Ze zijn ontzettend speels, je kan er echt de hele dag mee omprutsen. Er zijn speciale frettenshows waar ik met ze heen ga. En natuurlijk lekker showen met ze. Er zijn heel veel mensen die kennen ze niet, dus die willen wel kennis maken met ze. Ik heb hier ook wel eens klanten en die zeggen van, goh, wat zijn dat voor beestjes? Zijn dat ratten? Ik zei, nee, dat zijn fretten. En de raarste dingen die ik gehoord heb, dat zijn nou ja, nertsen, otters, bevers. Zelfs jonge zeehond is al te sprake gevallen. Deze ren heb ik speciaal voor ze gebouwd, zodat ze lekker voor hunzelf kunnen spelen. Dan hoef ik er niet al de tijd bij te zijn. Dus, want ik heb er 7, dus ze hebben allemaal evenveel aandacht nodig. En op deze manier kunnen ze allemaal even rennen. Daar is er aardig werk van, hè? Behoorlijk, ja. Met elkaar ben ik toch wel een uur, 2 uur per dag bezig, hoor. En dat is niet het spelen meegerekend. En als je nou op vakantie was, hoe haast dat al? Meestal gaan mijn ouders zelf op vakantie en blijf ik hier thuis op de winkel en op de fretten passen. En anders mijn zusje, die kan het gelukkig ook, dus die helpt mij hier ook gelukkig in. En al een uiterste noodzaak heb ik nog wel een vriendin die mij uit de brand wil helpen. En de fokstek mooi ze? Ja, ik heb ongeveer 2, 3 nestjes per jaar. Gewoon omdat ik het hartstikke leuk vind om te doen. Al die kleine mini-fretjes zijn ware terroristen. Je moet ze stuk voor stuk moet je ze opvoeden. En dat is, daar heb je je handen vol aan. En jou ze nou ook aan elke niet mooi? Nee, een fretje kan zeker niet naar iedereen toe. Ze hebben echt een goede opvoeding nodig. Ze hebben veel aandacht nodig. En ja, je moet ruimte hebben. Ze hebben ook een identieke geur die niet voor iedereen als prettig wordt ervaren. Maar zolang je het goed schoonhoudt, is het prima te doen. Ja, ik word het frettenvrouwtje tegenwoordig genoemd.